benzinestation Autopalace. Tja, heb je wel eens met een lege tank stilgestaan? Nou, je ziet het. Wij staan stil. Dit is de Muldersweg, waar we begrepen dat hier een benzinestation zat. Hoewel, Koos van Lid? Maar dat is toch een architect? Ah, ik snap het al. Dit is een voormalig benzinestation. Dus dat bedoelde ze met dat er een benzinestation zat. Nou ja, dit was in ieder geval het benzinestation Autopalace. Het werd in 1935 ontworpen door ontwerpers Meerman en Van der Peil, in opdracht van het Amerikaanse oliebedrijf Texaco. Het werd in 1936 opgeleverd. Het ontwerp is uniek omdat het zowel een rechthoekig gedeelte als een rond gedeelte heeft, iets wat je niet heel veel ziet. Overigens werd deze ronde luifel 's avonds van onderen verlicht. Naar verluid was deze verlichting zo fel dat ze het helemaal tot in graven konden zien. Maar het meest in het oog springend is de enorme toren. Op die naald stond de naam NV Autopalace te lezen. En de verlichting van deze toren was ook weer van grote afstand zichtbaar. In 1977 kwam er een einde aan het benzinestation, doordat de weg, waar het destijds aan gelegen was, verlegd werd. Daardoor kon er geen auto meer komen. Het leek erop dat het gebouw gesloopt zou worden. Maar begin jaren 90 kreeg architect Koos van Lid een vergunning om het pand te restaureren. Nu heeft hij hier zijn architectenbureau gevestigd. Met dit gebouw is het dus goed gekomen. Maar ja, hoe moeten wij hier nu wegkomen met onze lege tank? Ja, dat wordt dus gewoon even de wegenwacht bellen.